In de veiligheidsmonitor 2019-2023 schreeuwt de gemeente dat er een Antillianenprobleem is in de stad. Nevens de demonstranten maken de gemeente hem daarmee schuldig gewoon etnisch profileren. En daar kwamen ze van de morgen voor het station in de stad in actie. Je schrijft het woord gelijkwaardigheid op. Waarom? Nou, omdat ik het niet echt gelijkwaardig vind dat een bepaald deel van de Nederlanders, want dat is het geval, hier dan niet meer naar Leeuwarden normaal zo toe kunnen komen. Ik hoop dat al mijn mede-Antillianen die hebben gezegd van nou we gaan steunen of die willen steunen nog steeds, die dit zien, nog steeds zichzelf gaan aansluiten bij ons. Want het is gewoon een kwalijke zaak en samen zijn we sterk en dat is de enige boodschap die ik tot nu toe heb. Later vanmiddag wie er een speciale bijeenkomst in het WTC in Ljouwert om te praten over de problemen in de Antilliaanse gemeenschap. Maar daar binnen net alle demonstranten blij mee. Dat zou zeker een goede stap zijn als er ook mensen zouden zijn die tegen het Antillianenbeleid zijn. De mensen die erover gaan praten. Alleen dat is niet zo, dus ik denk niet dat je daar nu een eerlijk gesprek over zou kunnen voeren. John Leerdam is vol bij de bijeenkomsten. Hij vindt dat de Antilliaanse gemeenschap zelfs een handreiking dwaan had om te jaren met de gemeente de problemen op te lossen. Het is van belang dat de inwoners van Leeuwarden en de provincie Friesland dat ze zich safe voelen. Maar het is ook belangrijk dat die mensen die hier wonen vanuit het Caribisch deel van het Koninkrijk, dat zij zich ook safe voelen hier.